gaat over de behandeling van het openstellen huwelijk door de Hoge Raad. Het gaat er namelijk over dat de Hoge Raad in Den Haag vanochtend naar de pleidooien luistert van de advocaten van Curaçao en Aruba en aan de andere kant van de twee eisende partijen die willen dat het huwelijk wordt opengesteld voor mensen van hetzelfde geslacht. Het Gemeenschappelijk Hof van Justitie heeft eind vorig jaar bepaald dat Curaçao en Aruba daaraan moeten voldoen, maar er zijn de twee landen tegen in hoger beroep gegaan. En de advocaat van Aruba legde vanochtend uit tijdens de behandelingen van de pleidooien dat de zaak over het openstellen van het huwelijk voor mensen van hetzelfde geslacht op Aruba en Curaçao niet gaat over mensenrechten, maar over het feit dat de rechter op de stoel van de politiek is gaan zitten en die stoel zit hem niet goed. De rechter heeft zichzelf dus in een verkeerde positie gebracht. En daarom moet het worden overgelaten aan het parlement als ze een verandering willen in het openstellen van het huwelijk. En moet dat niet opgelegd worden door de rechter, aldus de advocaten van Curaçao en Aruba.